Ipanema is een van de bekendste bossa nova nummers. De muziek werd geschreven door Antonio Carlos Jobim en daar hebben we voor de pauze net ook al iets van gehoord. En dat nummer dat is geïnspireerd door Heloisa Enida Menes Paros Pinto. Dat is een ganse mond vol en zij leeft dagelijks langs de bar Veloso. En Antonio Jobim en Vincentius de Moraos worden in de tijd regelmatig te vinden op het terras van deze bar. Het meisje, waar ik het net over hou, Eloisa, woonde vlakbij die bar en kwam er 2 jaar later pas achter dat dat beroemde nummer op haar wordt geïnspireerd. We hebben een ander meisje. We hebben niet Eloisa, we hebben een meisje van Zittert, mogen we vernemen. Anja Bovendert, die gaat zometeen voor u optreden. Anja zit al sinds 1979 in het vak. En met zingen is ze als 8-jarige begonnen, bij Zovuilen, bij het kinderkoor in Zwamen. Toen was ze nog zo'n ganz klein meisje. Ja. Toen is ze naar Zittert verhuisd en daar heeft ze ooit een LP van Jochem Eres in de hand geduwd gekregen. En dat heeft Anja Bovendert geïnspireerd om weer te gaan in de muziek. Maar zo deed was Jochem Eres, dat lukte niet, hè. Dames en heren, morgen gug aandacht en een applaus voor niemand minder dan Anja Bovendert. The boy from Ipanema goes walking. When he passes each girl, he passes goes. When he walks, he's like somebody. Swings so cool and sways so gentle. When he passes each girl, he passes goes. As he walks to the sea, he looks straight ahead, not at me. He jumped and turned and young and handsome. The boy from Ipanema goes walking, and when he passes I smile, but he just doesn't see. He just doesn't see. He just doesn't see. As he walks to the sea, he looks straight ahead, not at me. Tall and tan and young and handsome, the boy from Ipanema goes walking, and when he passes I smile, but he just doesn't see. He just doesn't see. He doesn't see me.
Ik heb er maar even de boy van het nummer van gemaakt met permissie.